Goedemorgen, goedemiddag. Ja. En maanden geleden hebben Belgische YouTubers een meeting georganiseerd. En ik was daarbij. Om precies te zijn was het 5 oktober. En ja, ze hebben een meet and greet georganiseerd. En ik heb overal gevlogd. In mijn kamer, in de toilet, in de trein, op straat. Zelfs in de meeting heb ik gevlogd. Als eerste toen we daar aankwamen, hebben we een groepsfoto genomen. En je weet, de groepsfoto dat iedereen zichtbaar is en mooi aan het lachen en zo. En waar ben je? Daar. Daarachter of daarvoor. Je bent half zichtbaar en ik kan alleen maar mijn pet zien. Dat heb ik niet vandaag, maar op de foto bedoel ik. Ik kan alleen maar mijn pet zien en mijn gezicht niet. Vanaf nu ga ik altijd vooraan staan. Zelfs ik ben groot, maar ik ga altijd vooraan staan. Moet zichtbaar zijn in een groepsfoto, hè. Ja. En dan heeft C die het werkt. Alle YouTubers gaan twerken en zo. Shake it. En ook een jongen en een andere meisje hebben het werkt. En die jongen heeft gewonnen. Ik denk dat omdat de jongens meerderheid waren, ze hebben voor de jongen gestemd natuurlijk. Na het werken kwam die jongeman, wat heeft hij gezegd? Kijk, mooi skatepark. Help me! Help me! Nigga! Dan natuurlijk, ja, ik heb foto's met de YouTubers. Gewoon selfie. Foto trekken en zo. Jij wilde een foto met mij? Ja, Tuurlijk. Evelien, mag je die even? Ja. 1, 2, 3. Ik heb een selfie met Kev, een duckface met Kev en een foto met Kev. En dan ik heb een foto met dat meisje daar. Ik heb zo mijn gsm, dat is mijn gsm, ik ben nu met mijn gsm aan het filmen, ik heb gewoon die genomen en zo. En ja, bedankt meisjes, dat is echt de beste selfie voor mij van 2014. Ik wil hen jullie bedanken of zo, als jullie Facebook hebben. Ja. En dan is Achterklap na 3 lange uren gekomen. Eigenlijk is Achterklap gekomen. In het begin was hij niet bij en dan heeft hij na 3 uur gekomen. En die heeft een prank gedaan zoals altijd. Goh, wat kan ze doen? Iets maken met zaken gedaan. Smackdown! Oh yeah! Smackdown! You got Smackdown, bitch! En dan heb ik handtekening gevraagd aan de YouTubers. Kevser? Mag ik je handtekening vragen? Zo I love human rights. achter... Me too. Achter uw trein. Ja. Dat is origineel. Dat is echt wel. Hoe heet jij? Wacht hè. Ivo. Ivo, dus I-V-O. Ja. Ivo. Gewoon Ivo. Heb ik je op Facebook? Ja. Is dat... Oh my god! Uw achternaam is dat zoiets met Schwie? Ja, de Shimo. Ah, Ja. ik ken u. Oké, wacht hè. Ivo. En dan zal een coole berichtje schrijven. Dan heb ik ook zelf handtekeningen. En dan heb ik die treinticket geplastificeerd. En nu is die op de muur van mijn kamer. Hè. En dan na de handtekening natuurlijk ging ik thuis en ook een beetje, ik was aan het filmen. Ja, op dagen en zo. En dan kwamen mijn fans. Dankjewel YouTubers, Belgische YouTubers. Horen jullie mijn fan troepen en zo? Hier is veel lawaai en ik kan het niet zo goed. Dus ik ga de video stoppen. En ja, ik wil ook zeggen dat ik heb veel gevlogd, echt super veel en zo. Maar ik hou niet van lange video's, dus ik ga de video's proberen in kleiner verwerken en kleiner te maken. En ik wil op het moment natuurlijk delen. Dus als jullie dat willen zien, zeker abonneren en die video thumbs up geven en zo. Reacties, zodat ik zie dat jullie willen dat zien. Want als iedereen die daar kunnen komen en zo. Maar ik wil ook op het moment delen, dus die video's dat ik heb gefilmd in 3. Maar zonder deze is gewoon een beetje om te zeggen wat er gebeurd is. En
Dus ja, de eerste ga ik meer algemeen zijn. Jullie gaan zien hoe heb ik me klaargemaakt tot de meeting. En ook een beetje van alles in de meeting. Hè. En ik denk dat deze de langste gaat zijn. En de tweede gaat vragen en antwoorden. Het waren echt super grappige vragen, serieuze vragen, zo, domme vragen. En ja, dat gaat de tweede zijn. En de derde gaat gewoon zijn handtekeningen, vragen, afscheid nemen. Als jullie de video's willen zien, zeker abonneren. En Ik heb een filmpje met Zaka. Zaka, kom eens. Ja. Hela. Dat was het. Deze video. Gaan we actief met de video nog doen. En als je vindt het nog niet. Niet aan doen. Niet aan doen.